Deze aflevering van Praten met Dellefsen is mede mogelijk gemaakt door Quavita Watervitalisering. Gegarandeerd tevreden klanten, mensen, dieren en planten. Ik zit hier in de showroom van Salland Kozijnen met de eigenaar Gerard Hansen in Leeuwenveld. Gerard, hartelijk dank dat je me hier nog wil ontvangen in deze prachtige showroom. Ik denk als er een wedstrijd showrooms in de gemeente was, dat je hoge ogen scoort. Ja. Het is hier prachtig. Bedankt dat je wat vertellen wilt over een lem hier in Leeuwenveld en omgeving. Overal ben je West, Gerard. En vertel eens, waar ben je eigenlijk geboren? Ik ben een echte Leeuwenvelde. Ik ben 26 augustus in 1948 geboren. In Schaneberoek, heette dat toen nog, op Schap. Dus, en, Schap? Ja, Schap heette dat toen nog. We waren nog helemaal niet een later is dat Knuvendijk geworden. Die weg was zo slecht geweest en had een weg gemaakt. En dat is de Berkendijk geworden. Dat is nu de nieuwe Berkendijk. En daar ben ik geboren. Oké. Ja. In 1948? In 1948, ja. Dus een babyboom kind. Ja, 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 ja. Het, nou ja, mijn vader die had een klein boerenbedrijfje. En ik weet nog best dat toen mijn broer kwam, een jaar later, dat die, en die moest, die werd één jaar en dat werd helemaal vergeten, want ze waren druk met de aardappelen en de oogst en spul, dus ja, zo ging dat, ja. Dus het was, uw vader die was een boer? Ja, ja. Is, er waren toen allemaal nog kleine boertjes en later heeft hij als bijbaan, ja, dat was zijn hoofdbaan, melkrijder was hij toen. Oh ja. Ja. Hier op Leeuwenveld? Hier op Leeuwenveld, ja, ja, ja. Ja. Ik weet nog best dat in 1963 was een van de hardnekkigste winters. Ja. Met mijn vader ziek en toen was ik dacht dat ik toen, 1963, was ik 62, was ik 14 jaar. Ja. En mijn broertje 13. En toen was het zo dat hij, ja, hij kon dat melkrit niet doen en hij kon dat niet missen. Dus weer verder ik naar de ambachtsschool ging. Was ik smalig eerst de melkrit doen. Oeh, als jochie van 14, hè? Als een jochie van 14, dus nu moest men bijen zien dat er de bussen op de wijn kreeg. Ja, dat was, ja, aan de ene kant kun je zeggen, ja, wat dramatisch, aan de andere kant, ja, het heeft ook wat dat je daar kunt met elkaar. En, ja. Maar ik weet nog best dat zoveel sneeuw lag, dat de trekkers, want we hadden een aanbrengritting, misschien van 20 boeren, dus 40 bussen, 50 bussen, ik weet niet precies. En, maar die kwamen dan met zo'n grote nuffel en die bleven allemaal steken in de sneeuw. En wie waren met zo'n perenwijn. Die waren met perenwijn. Met perenwijn. En wie kwamen er wel door. Ja? Nou, dat was wel leuk. Later vond de familie dat niet kon. En zulke jonge jongens. Ja, zulke jonge jongens, dat kon niet. Ik had een paar ooms die zaten in de Vosvelet, Wim Peltus en Arie Stobbelaar. Ze zijn beide allemaal in, maar goed. En die heb dan de hulp. En dan kom ik weer bij Dix Roelas, dat is een Zintelwegje. En ik moest naar Johan Roelas, dat ik ga erop, melkslaan. Maar dat ding, dat liep wat rond. En er zat een flinke sneeuw in, dus ik zet hem nog een beetje aan met dat pet. Ja. En in één keer giet de wijn helemaal ziet. En slot de beide ooms van de wijn af. En dan lijkt het met de bussen in de sneeuw. Bussen op de halve draad? Ja, ja, alles erop. Melk terug? Ja, melk terug, ja. Ja, we hebben ze maar zo gewoon mogelijk weer recht opgezet. Oh. Ja, nou goed. En gemeld bij in om, moest die melk naartoe. Dat er melk verloren was. Maar ja, dat was omstandigheden, dus daar kon je niks aan doen. Nee. Dus dat was wel geinig, dat Simon nog wel, maar die lagen ook zo van de wijn af. Ja.
Die lachten over, maar er was toen geen lachen, denk ik. Nee, toen niet. He? Ja, nou. Die melkkleur. Ja, ja, maar toen het gebeurd was, ja, wat moet je daar nog aan doen? Nee, daar kun je niks aan doen. Daar kun je niks aan doen, dus nee. Ja. Dan denk ik, ja, ja. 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 Je bent niet woordenboer, Jorrie. Nee, maar goed, weet wat is, je zit er veel op, dus je hebt de pier in de hand. En maar de rest, wat er doet, ja, dat zal een zorg zijn. Ik moest hem door die sneeuw doen, hè. En ja, die wijn die kwam maar hier. Goed, weg. Dat doe niet wel aan. Nee. Dus dat was, ja, goed. Ja. Eerst deed Messi benen, als jongetjes van 14 en 13. Ja. Met, ja, ja. 30 liter bussen nog, of 30 al? 30 liter bussen, ja, ja, ja. Nou, dat weet ik ook niet. Is dat 30 of 40? Gewoon de melkbussen, ja. Ja, dan nog. Ja. Hoe je tegenwoordig niet meer de vrouw kan kennen van 14, denk ik. Nee, nee, maar goed. Dus de familie van de ogen dat daar niet komt. Maar we kregen ze wel op. En ja, hè? Maar ja, kijk, als je wat ouder bent, dan pak je zo'n bus en sling hem tussen de benen en gooi je hem er wel op. Maar dat konden we nog niet. Dus we pakken gewoon die poesen op en zetten ze erbij. Mijn vader is wel weer beter van die. Ja. Zelf de rit weer oppakken. Ja, dat is allemaal wel prima gewoon. Ja. Ja. Ik ben hier in de ambachtsschool gaan werken. Ja, ik ben in de ambachtsschool gaan en vroeger dan moest je aangaan met alles. Hè. Dus het was niet alleen met melk gereden, maar je moest ook de koeien melken en spul. Maar later kwam die melkmachine. Daar heb ik me niet leerd. Ik vond het helemaal niks aan melk. Dus ik ben aan die brui aangeladen. Ja. Nou, en dat gaf dan Marina, toen ik van school afkwam, dat ik maar naar de Ambachtsschool ging, want ik was niet geschikt voor boer. Ik vond het ook allemaal prima. Ja. 2 jaar naar de Ambachtsschool gegaan. Nou ja, in Rolte? In Rolte, ja. En dat was nog, toen was het nog 2-jarig. En toen kwam ik met 14 jaar kwam ik van de school af. En ik kom bij Keukenkamp erin, ga ik naar Keukenkamp. In de werkplaats. En daar heb ik arbeidskaart aan een vrouw. Werktoer. En het eerste werk was. Wat heb je aan een vrouw? Een arbeidskaart. Arbeidskaart. Je moest 15 jaar mee, mocht je werken en dan werken en leren dan. Hè? Ja. Maar eerder mocht dat niet. En dan moest je daar een kaart van aanvragen dat je eerder naar het werk kwam. Ik moest aan het werk. De 2 jaar opleiding zat erop, later. Je had erop en er waren 3 jaar, dus dan word je automatisch een jaar ouder en dan had je er ook geen last meer van. Arbeidskaart aanvragen bij de gemeente? Bij de gemeente deed je aan het werk moet. Nou, dat was ook geen probleem, nee. Maar dat moest wel gebeuren. En die Keukenkamp. En de Keukenkamp had toen, was het wel een redelijk bedrijf, die had ik meer dan 17 woningen. En in elke woning zaten 2 trappen. En dus in de werkplaats, het eerste wat ik deed, dat daar kwam ik, is Fien van de trappen mij. Maanden mee bezig was. Ja. En ik ga nu elke trappen, nu nog, kan ik elke trappen af en toe links omdraaien, of het is helemaal zilver, het maakt niet uit. Ik kan ze allemaal maken. Ja? Ja. Dan ik dreigeleer, ik weet hoe de dingen binnen en het maakt dat niet uit. Af en toe links helemaal is, af rechts helemaal, helemaal rond, of waardoor. Geen probleem. Maar goed, je wordt wat ouder, dus dat ga je niet meer doen. Maar als dat moet, zou ik nog wel kunnen. Ik heb de trap met mijn eigen woning heb ik ook gemaakt. En zo hier is dan wel een richting met een bordesje in de showroom. Maar ja, allemaal, daar kunnen we zelf dan. Ik denk dat moet een ander ook weer niet doen. Ja, en maar door heb ik een beetje het vak geleerd. Nou, later ben ik in het westen van het land geweest. Met een paar jongens hier in de buurt meer. Een aantal lands en een Kemering die zit. Amerika en Jan Echen. Nou, die heeft Jan Echen zo'n beetje 4 miljoen jaar bij mij gewerkt. Helaas is hij al overleden, maar goed, heb ik op mijn 30e ben ik voor mezelf en tot 30 jaar mijn bedrijf, bouwbedrijf. En dat heb ik nog. Ja. Maar dat ging heel snel nog, maar ja. Keukenkamp. Was dat hier een lokale aannemer? Ja, een lokale aannemer. Maar wel een aannemer. Kijk, je had 17 woningen in Heino. Je had hier wat in Lippenveld. En je had een veel school. Onder een bepaalde architectuur. De dorpsschool heeft hier ook een boog, maar ook in Harderwijk. Ik heb er nog van geleerd, ja. Ja, maar ja. Het was echt al een beetje
Ja. Een groot bedrijf. Ja, toen in die tijd was het een groot bedrijf. Ja, ja. Die gingen ja. Harderwijk toe, dan ja. En, ja. Dat soort omstreken. Ja. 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 En ook een lokale ondernemer die Keukenkamp? Een lokale ondernemer, ja. Ja. En dat hebben we inderdaad, toen ik voor mezelf begonnen binnen, want ik heb eerst in het westen van het land gewerkt, bij Verweerlies, heb ik daar ook voorgenomen om ook zoveel mogelijk het werk kort bij te houden, zodat hij het werk wat er aanbesteed was, bij dat in ieder geval kort bij pakt. Ik had dat is misschien wel leuk om te vertellen, ik zat eigenlijk overal in toen, want ik vond van belang als iemand met een vergadering van ondernemersvereniging, Dalse promotie of van plaatselijk belang, dat ik verwacht dat iemand toch op die vergadering was en hij had er wat te boven, dan was ik er ook. Dus dat is wel iets waar die vrouwen zeggen, wat doe je toch aan al die vergaderingen? Zo, dat staat dan niks met werk te maken. Ze ja, dat heeft nog wel. Dus, nou, en zodoende ja. word je een gezien bedrijf in de regio. Je moet goed laten zien en dat ja. vind je dan weer prettig. Ja. Dat je ook in ja. de regio ja. werken wil. Ja. En niet in het Westen doet, maar dat is hoe dat dan niet zo goed bevalt. Nou, maar wat ik ervan zag, dat is dat gereis, daar verdien je niks met. Daar ben je bijna druk met, dus de persoon die de reist maar is druk en die moet dan een keer betalen. Maar je hebt er niks aan. Dus je kunt net zo goed kort blijven. Dan ben je minder ouders nodig en al zulke dingen meer. Deze aflevering van Praten met Dalfsen is mede mogelijk gemaakt door Quavita Watervitalisering. Gegarandeerd tevreden klanten, mensen, dieren en planten. Zo heb ik in Ankum de scholen verbouwd. Ik weet niet meer wat van Joa. Ik zat in de. En er moest een twee lokale scholen moesten wegbreken. En dat was in de tijd waarin Jan van Lenten nog wethouder was. En toen zei Gerrit, weet je eens niet bekijken. Dat die school verplaatst, dan weet ik niet meer precies of de Julianastraat was, maar in ieder geval, daar moest de wereldwinkel in komen. En dat was tussen twee lokalen. En ik eens bekeken en zeg, en ben ik weer terug, maar ik zeg, Jan, dat kost meer als je een nieuw stuk tussen zet, dat moet je niet doen. Ja, zeg maar, die twee lokalen moeten wel weg. Ik zeg, maar dan heb ik een ander lokaal, en dan heb ik wel wat aansfeer. Ik was toen verzetter van de muziek. En nou zeg, wat dan? Ik zeg, nou, we zitten met een muziekvereniging. Ik zeg, daar zit hij in Brakjes en dan zit hij in de school en dan door. Ze zijn zo prettig mee al een eng clubhuis aan. En die twee lokalen, dat past me raar. Tenminste, voor de eerste waar. Ja. Ja, toen zeg maar, hoe had je dat gedacht? Ik zeg, nou, ik had het zo gedacht. Ik zeg, als jullie nu die lokaal doet, ik zeg, en die taxeren we op 10.000 euro. Ik zeg, dan vraag ik jullie, de gemeente om, ik zeg maar, we doen alles samen, toen was dan Dalfsen en om. Ja. Ik zeg, dan vraag ik jullie, en vraag ik de gemeente om, als ze een bijdrage willen doen van hetzelfde bedrag, maar dan kunnen we dat ding afbreken en monteren hier. Ja. Nou, dat vond ik ook nog niet zo gek, Jan was nog wel, dat vond ik wel, hij dat zal bedanken. Ja. Toen zeg maar, hey grond. Ik zeg, ja, we hebben ook grond. Toen zei, hoor dan. En toen wist ik dat Noorse begraafplaats hier in Limburg. Toen zei, maar die grond is van ons. Ik zeg, maar dat zeg ik toch ook, die grond is van ons. Ik vraag, wat hey, grond heb. Ik zeg, ja, we hebben grond. Ja, ja wij bent al de gemeente. Ja, je bent al de gemeente. Je hebt er dan niks. Ja, maar dit is van ons. Ik zeg, dat is van ons. Ik zeg, maar. Nou. Ik kon er wel in en het moest allemaal gebeuren, ja. Maar de gemeente om, die durf geen bijdrage. Niet? Nee, dus dat hadden we met. Ik zeg, ja, een ander probleem. Ja. Ik zeg, maar het spoelt me toch weg en als je het maar zo doet, jullie doen ons 10.000 euro en die lossen we in 10 jaar af, rendeloos. Dus ik kreeg weer en dan zetten we in mijn papier en dan lossen we elke jaar 1.000 euro af. Nou, zo is het gebeurd. Ja, guns waren het nog, hè? Ja, guns. Gewoon ja. Ja, ja, ja. Maar zo, nou, dat vind ik wel mooi. Dan ben je als aannemer bezig en hij was er dan en dan kun je dan zo, neem je dat met voor de vereniging. Voor de vereniging. Ja, ja. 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 Nou, dus. En andersom is het ook gebeurd, zeg hier, want ik ga ook in besturen zitten, maar ja. Dan ben je ook nog eens een keer indirect ja. Een opdracht van. Ja, ja, ja. Later is
de hele muziek is daar weggegaan, maar werd er eerst nog een stukje aan de bouw toe de supermarkt van Kok, toen niet iets, plusmerk, verbouwd is. En terwijl daar zijn heer, er was een school, er zijn heel dicht glas in, die Ruud naar de Rude haalt te helpen. En de club is nog weer uitgebreid. En we hadden net klaar en toen begonnen we met hier op Kroonplein met het cultuurhuis. En toen vond Jan Obhoff, die was toen de woordvoerder daarin, toen zei hij, ja, maar jullie moeten dus al denken door weg te gaan en ook in de clubhuis te gaan zitten. Cultuurhuis? Cultuurhuis, ja. Dus ja. Hier, nou, ja, maar goed. Ja, maar wie betaalt dat dan allemaal? Ik zeg, maar we hebben geen geld meer. Ik zeg, ik heb zelf nog geld in de stad, in de muziekvereniging, om dat te verwezen. Nou, zeg maar, wat kun je missen dan? Ik zeg, wat kun je missen? Ik zeg, maar dat houdt wel op met 1,5 ton. Ik zeg, dat heet helemaal hard. Ze zeggen, ga maar reken maar een kelder onder. Nou, kelder die onder reken, dat kost natuurlijk veel meer. En ze zeggen, nou, dan gaan we de woning bij omzetten en die moet dan maar de compensatie. Merk, ja. Voor die kelder. Nou, zodoende is Bohemia in het cultuur gekomen, onder in de kelder, even een eigen optreden en spul. Ja. Nou, perfect. Ja, nu dat je dus zelf ook kunt bouwen. Ja, en dan kom je dat zingen. Kom je dan alles tegen. Ja. Ook omdat je hoe druk maakt voor de vereniging. Dat was wel leuk, ja. Ja. Ik maak nog even een stap weer terug, want we worden heel snel. Maar 1948 nog even terug, toen ben je geboren. Ja. En voordat je met de melkwagen op pad ging, er zit nog 12 jaar tussen. En je hier ook nog op school gezet in Lindenveld, denk ik. Ja, ja, ik heb, ik weet nog best dat ik naar school ging. Moest je langs Kanaal heen, fietspad, Zettelpadding, waar je alle bruggen nog verder neerling. En daar woonde ik met de fietsen de eerste keer in en bracht. En dan wist ik de weg. Maar ja, kleuterschool waren niet. Die vijf moe en hartstikke druk, dus Willien ook geen midden, hè. Ik kon net dat tien tellen en een som van 3, daar kon jij niet mee. Maar goed, ik heb wel in 6 jaar red en Welke scholen? CNS, dus de Christelijke School. Ja. Dat was het ook nog naast de coöperatie. Dus af en toe moest je nog een roggebrood met hem terug. Waar stond die school toen? Op dezelfde plek. Naast Reming en tussen de wat vroeger Nou Dijkman is, we zaten toen de koop, we zaten van bakken en malerieën. En Reming tussen de school. Ja, daar kan in de alle scholen zelf nog. Ja. Ja, ja. En ging je graag in? Ik had er geen nekel aan, alleen ik was een buitenjong, dus ik knikken liever als cliënt. Dat je de klas zeggen. Ja. Wie was toen de hoofd? Ja, Mr. Hakkers was er toen nog. En dat weet ik nog wel. En ja, goed, het was allemaal. Ja, praten over koolkachels nog. En een koolhok. En jij op de gang stond nog verkleuren hier van dat gebeurde nog mooi. Is dat je daarin? Nou, toen moest een verkleuren hier wat van de kolen. Dat was alleen helemaal bij een biedenkachel in het lokaal. En verder niet. Ja. Ja. Je moest nog wel eens op de gang staan. Ook wel, ja. Ja, dat was wel leuk. Dat was wel leuk. Ah ja, maar goed. Hoef je niet te zitten. Nee, maar alles heeft zijn charme. Later valt het allemaal mee, vind ik. Ik heb misschien wel wat te weinig geleerd. En ik leer nog elke dag, maar ging makkelijk voorbij. En ja. Hij terugdenkt aan die jongen, de 6, 8, 10 jaar. Ja, ik weet er niet zo van. Alleen maar het veld natuurlijk. Toen was er nog niks. Nee, er was nog helemaal geen nieuwbouw en spul. Je had de coöperatie, je had de scholen en iets verder. Heen van Putty, de Smit, de Hoeksmit en ja, Oudenbroek de Smit. Maar er was eigenlijk nog niks. Echt een boerengemeenschap met wat bedrijfjes. Ja. Welke jongens speelt niet toe mee of meisjes? Ja, met de jongens van Vissen, die ben later toen in die tijd was ook nog van Westerik, van dingen. We noemen dat toen artikel 31 mensen, maar die ben later van school afgehandeld.
andere onderwijskeuze. Ja, dat maakte die toen wel met. En toen was er ook nog een lichtelijke strijd tussen de christelijke school en de openbare school. Wat later, godank, helemaal verappt is met elkaar nog eens meer binnen of dat is inmiddels dan samen of katholiek, dat mag allemaal niks meer uitdoen. Dus wat dat betreft is het een veldbeurs die kleinheid en dat er groter worden is, heeft ze wel wat geleerd dat je met elkaar wat doen, maar ja, ik heb er niks van terecht. Dat heb je helemaal meegemaakt, want toen ik klein was, was er nog niks. Niks, helemaal niks. En dan had je nu naar deze haltorie, zeg maar, bijna op de zuidpunt. Hè? Ja. Dan moet je door een woud van bedrijven en woningen. Gigantisch gegroeid. Ja. Maar ook die strijd was weg. Hè? Vroeger dan was een katholieke boer die vond het aan een katholieke loonwerker of bijvoorbeeld. En dat is niet meer. Dat is helemaal afgelopen. Je moet met elkaar doen. Ja, nou precies. En dat heb ik ook. Die scheiding, je bent wel binnen Leeuwenveld. En dan moet je ook zelf verzorgen. Toen ik een bouwbedrijf had, het hoofd van 40 mensen in dienst. Maar ik zou dat wel gemiddeld ook degene die gelovig waren, dat ik van alle geloven mensen in dienst had. Ja. Dus, ook, dus niet alleen dat protestant, maar ook katholiek, maar ook mensen van de Assyrische en noem maar op. Gewoon omdat ik moest van dorp en. Deze aflevering van Praten met Dalsen is mede mogelijk gemaakt door Coop Supermarkt Nebbelebroek te Leemleveld. Uw eigen supermarkt, slagerij, slijterij en streekproductenwinkel. Ik geloof wel wat, maar ik geloof meer in mijn eigen dorp als iets gebeurt. Je hebt in ieder geval één broer nog meer kinderen? We waren met zes. Drie jongens en drie meiden. Oh, dat is een hele club. Ja. Dan kan ik me voorstellen hoe hartstikke druk waren. Ja. Om al die mondjes te voeden. Ja. Maar goed, die heeft het ook wel mogen zien groeien. En even lang een boerderij, dat is mijn broer overgenomen. Nou, dat is allemaal perfect. Gewoon. En we hebben allemaal goed terecht gekomen, allemaal een goede boerderij aan kunnen verdienen. Dat hebben we ons wel metgegeven. Doe maar iets meer werk en minder dan sport. Nou ja, dat was in sport uit Nederland. Maar kun je alleen maar een brengen of waar ook heen. Dat is wel duur, is dat ook goed? Ik heb nooit een sport gehad. Nee, ik heb wel wat. Ik heb wel wat sporten gedaan, gewoon degene, maar ik ben nooit binnen een vereniging geweest. Maar goed, het werk was mijn sport. Toen ik een beetje timmer kon aan mensen kon, dan hulp ik iedereen. Dus ik verdien net zoveel na mijn werk ziet als zwem in mijn werk ziet. En dat ging niet om verdienen, maar ik leer er ook in. Ja. Dus mensen kennen. Ja. Maar die vertelde net de keukenkamp, waar hij dan jaren werkt. Maar op een gegeven moment ben je voor jezelf begonnen. Hoe is dat gewoon dan, die overgang? Nou, die overgang, ik heb bij keukenkamp bewerkt en toen moet ik even denken, in mijn dienstdienst, net voor mijn dienstdienst, toen werkte ik nog hier wel in Leeuwenveld, in wat nieuwbouwwoning, bij de BIMO. En daarna ben ik eigenlijk met de grote bouw in gegaan, geleidelijk aan, en naar het westen verdwaald, een jaar of 60 denk ik. Die Verweerlies werkt, een heel grote bouwonderneming. Verweerlies, ja. Die heeft ook na de strand en het Mac. Het is een hele grote jongen. En daar heb ik wel wat van geleerd in zoverre. Ik was de uitvoerder en ik had dan drie jongens bij mij. Maar die man die kon zodanig. Kijk, als je dacht wel een keer te weinig verdient. Dan kon hij dat zo doen, hij zei ja, dat zou misschien wel kunnen. Maar zal ik er eens al lenken en dan kom ik daar volgende week en vrijdag op terug. Ja, dat is goed. Hij komt nooit vrijdags morgens. Hij komt al die vrijdags in 3:30. Dat komt nooit langer duren dan 4 uur al weer werk. Komt nooit langer duren. Nou, dan word je dat niet eens met elkaar. Toen zeg ja, dan moet dat toch helemaal lenken, maar we moeten wel u komen met elkaar. Ja. Dus hij rekende soms maar zo 3 weken, 4 weken. Dan heb je gezien,
En hij heeft net toch alweer verdiend, die vier weken, heel niet wat de bier. En zo. En nooit kort worden, altijd net blijven en fantastisch. Ja. En daar kun je van leren, als ik hem in. Dat heeft me imponeerd, zie ik. Dus dat is 11 over. Ja, dat neem je af en toe aan. En soms wat explosief komt. Maar ik ben ook wel explosief en radicaal. Maar soms dan ben je er even iets terug aan hem. En dan zeg je nou, lol, dat is even. Een stukje tien tussen plakken. Ja, ja. En dan lost dat allemaal op. En ja, ik vind het wel. En daar kijk dan hoe je niet ver in de ender gaat, daar kom je in de praktijk kom je ze ding. Ja, ja. Ja, als er in een boekje zal staan van de tijd is ook een werknemer, dan zou je zeggen van flauwekul. Ja, nee, dan moet je anders zeggen. Je moet er medemaken. Hoe, ja, en dan zeg ik, wat voor ding? Ja, is goed. Ja, ja. Maar goed, er was in het Westen veel en je bent gewoon weer teruggekomen in Leemreveld. Maar kun je hier een bestaand bedrijf overnemen? Of nee, ik ben helemaal over niks begonnen. Dus ik had ook geen aannemingspapieren, ik had helemaal niks en ik had wel wat geleerd, maar toen, ik heb er zorg dat ik wat, want je moest wel papieren nemen, dat ik papieren kreeg, die man die heeft wat betaald en die kreeg af en toe met, maar dat mijn kieken was meer, dat gaat wel maar anders dan met papier. Maar goed, dat maakt ook niet uit. Maar kon je dan dat diploma kopen als het ware? Ja, zo moet je het zien. Ja, je ging een contract aan de regio in dienst was. Anders werken. Ja, nou ja, en later, dan je op basis van dat zelf wat 10 jaar gedaan hebt, dan op basis van wel van, gast gewoon een ding verstrekken dat je met de deur kunt. Ja. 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 En. Ja, je kreeg op een gegeven moment genoeg van bij je baaswerk. Ik denk, ik begin in eigen plaats. Ja, ja. Met een paar man. Ja, ja, ja. En waar ben je toen mee begonnen? Wat was uw eerste klus? Oh, ik had al een schuur met machines. Waar we merken nog gezien, zoals nooit iets. Dat was gewoon. Ik ging om 6:30 van het weg. Ik werd om 6:30 weer. En. En 7 uur tot 10 uur gingen dan 3 uur gezien mij. Ja, en dan 9:15 lag je weer in de nest en dan moest je slapen en moest je maar 6:30 weer in. Dat brak me, nee, dat brak me niet op, maar ik vond het wel heel lang. En daar heb je ook goed geld mee verdiend, maar dat was dan niet meer, zei jongens, dan maar minder, want dit hou je niet langer voor. Nee. Nou, en zodoende ben ik gewoon van mezelf geworden. En ik had een werkplaatsje, die ik graag. En ik ben in 78 van mezelf geworden. En in 80 hebben we hier op de industrie een nieuwe boot. En dat vond ik nog wel jammer, want toen had je net een soort regeling die onder de gemeente Om in Hardenberg, hij ben weer 44%. En dat was in Dalsen niet, dus dat was een bottleneck. Ja, waarom ben je dan hier in omgebouwd? Ja, was geen industrieterrein. Hier hadden ze net een nieuw industrieterrein ontwikkeld. De eerste stuk waar nu Lentvink zit en waar Mieter Tende zit. Ja. We zaten helemaal aan het einde. Dus, Om was gewoon geen plek vroeg. Nee, dus. Maar ja, maar niet om zelf, maar dat wordt niet. Ja, en nou, dat heeft toen nogal wat. Wat voeten in de aarde had om die grond te doen, want ik was een beunhuis en ik was dit en ik was dat. Maar goed, ik was inmiddels wel 2 jaar van mezelf begonnen. Dus het gemeentebestuur vond dan toch wel dat ze daarmee moest werken. Ik heb in 80 toen gebouwd. In 80 heb ik mijn woning verkocht. Maar de waarde is weg. Ik heb een woning bijgezet. Ja. En daar al die woont of de woont. Ja. Die woont bij het bedrijf. Ja, ik vond dat de bier moest nemen. We waren ook zaterdags en in de vakantie altijd verdienen kunnen met de wijn. Ja. Ja, ja. En ben je toen gewoon specialiseerd op wonings of op stallen? Nee, al wat nieuw was, dat deed we. Ik kan me nog herinneren dat we in zelfs nog biggen bungalows maken. Dus ja, er waren dingen van geïsoleerde paneel, dat deel samen met standaard in Nijmegen. Er zat een kapje op, een kapje kon je wegspoelen. En dan kregen ze
Die zaten in de buitenlucht in bitten. En nou, daar hadden we heel veel van gekocht. Tot en eens dat niet meer liep. Want het was een noodmiddel in plaats van schuren. Hè. Dus dan pak je dan weer wat aan. We hebben in bovenlief in de tijd ook zijn we met de frostolet geholpen en zo. Een verletbak. Dat is een polyesterbak. Die gooi je al een tas steen mee. En die bak die gooi je op de kop op, heel licht. Ja. Oude stenen in, en er zit een klein kacheltje onder. Dus je had voor ongeveer voor een gulden, minder dan een gulden, dus 10 mans, 210 warm. Ja. Op de dingen. En die gingen vermest. Dus zo'n bak was maar een gulden? Nee, zo'n bak die waren hartstikke duur. Die bak, maar goed, maar de verwarming onder die bak, dat kost een euro per, of een gulden per stapel. En, maar dat is volop gekomen als die mensen in de vorstelet moeten doen. Alleen de jongens en andere mensen die in de vorstelet konden, die gaan de regel aan. We zeggen, wat een kerel, die dan laat ons ook maar werken in de vorstelet. Maar ja, de steen was warm en kon de prins best werken. Kijk niet als ze daar hing en andere dingen. Maar we willen ook die verletbakken, die gebruiken we ook voor de herfstdag. Hè, gele steen naar de school. Ja. De bak er al heen, er wordt nooit wat versmeerd. Hè. Dus er liggen altijd wat smerigheden op stijgen. Het regent, het spult erop, steen weer smeren, dat heb je nooit. Dus, nou, en de hek toe. Bedenk je dit soort dingen zelf? Ja, dat vind ik, als ik iets maak, dan denk ik er eerst een paar dingen over na hoe ik dat zal doen. En het wordt veel aans als je in werkelijkheid de eerste keer in zo'n verletbak ook. Dat moet aan een bepaalde afmeting voldoen. Hè? Dus ik had er twee, één voor handmaten. Hij steen handmaten of zo, dat is wat kleiner. En dan zet hij zijn machinaal op, dan was de volle breedte van dat pak. En dan zet hij door van zo'n kapel op. Nou, ik werd dat toen met de beurs staan in Hardenberg. En ja, een vent uit Hardenberg, die heeft dat gewoon voor mij. Deze aflevering van Praten met Dalsen is mede mogelijk gemaakt door Koop Supermarkt Nebbelebroek, de Lemmelenveld, uw eigen supermarkt, slagerij, slijterij en streekproductenwinkel. Die is er gewoon voor mij. En ja, dat verkocht goed. Jullie bedenken ook graag nieuwe dingen. Ja. Schafwagen zeg ik ook wel eens van u, hè? Die maken ook wel eigen schafwagen. Ja, nou, die heb ik samen. Ontwerpen. Ja, het ontwerp van de schafwagen, daar hebben we, die hebben we zelf met die door. En ja, we zijn de houtmensen, dus ik heb automatisch een houten kozijn in en deur en spul. Maar ook het ontwerp ervan en deur denken erin, hoe je het snel kunt maken, hoe je het duurzaam kunt maken en zo. Dat moet in één keer goed zijn. En dan kun je er nooit nog iets aan veranderen. Maar dat is een kunst om dat anders als in de markt is te doen, zonder dat het veel meer geld kost. En dat je toch duurzaam wereldwind, hoog geïsoleerd, onderhoudsarm. Nou, de gemiddelde wijn wat mijn zoon nu verkocht, die giet toch 3-4 jaar langer ermee als de bestaande. Dus wat is het bijzonder aan die schafwijn? Ja, het is eigenlijk is niks bijzonders. Maar het is wel iets waar je inkomt. Dan zeg je jongens, daar ben de mensen die in een keuken wonen, die het minder hebben als in die schafwijn. Zo mooi dat het ding eruit. En iets wat glad en mooi is, kan ook geen rotzooi naar zijn ding. Dus als je een terrein hebt wat netjes is glad, dan gooi je geen sigarettenpeuk in neer, dan gooi je niet wat anders neer. En dat is in de schafwijn net zo. Dit ding is gewoon met een doekje, even langs heen, en je hebt alles weggelaten en het blijft netjes. En dat kan bieden dat het onderhoudsarm is. Dat zo'n wijn een levensduur van, ik zeg 3 jaar, maar het is wel 5 jaar langer ermee gaat. En dan, als je daarna de investering kiest, dan is het een investering goedkoper dan bij een ander goedkoper wijn die dan eerder. Ja. Die zie je toch met een jaar of 4 weer en dan moet er weer van alles aan gebeuren omdat dat materiaal dan al op is. Nou, en ja, dit schiet wat langer mee. Ja. Ja, ze zijn eigenlijk ook wat luxer, zeg maar, dan de oude. Ja, luxer, maar door dat
onderhoudsarm en geïsoleerd. En het is een systeem van panelen. En u denkt hoe je die monteert en verlijmt aan elkaar. En dat is al. Meer is er niet. En dit is dan Harmsen materieel? Dat is Harmsen materieel, dat doet me zo. Ja. Ja. Daar ben je mee begonnen? Daar ben ik samen mee begonnen. Omdat een werker ook een deel belang bij heeft. Omdat het natuurlijk voor hem goed gaat. Maar wij produceren daar. Kijk, van elke schapbank zit twee raampjes in. En in de meeste zitten twee deuren in. Maar wij rekenen gemiddeld vier kozijntjes. Nou, als hij de komend jaar, en dat doet hij, meer dan 100 doet, dan heb ik 400 kozijnen. Dus we moeten even elkaar een beetje helpen. Ja, ja, zo makkelijk is dat. Want, ja, je zegt nou weer kozijnen. Wij zitten hier in Noorst. Ik hoor een machine, die dan een stuk deur, ja. Die maakt kozijnen. Ja. Want het bouwbedrijf, Harmsen, dat hij een hele gieter heeft. Tot 40 man groter. Ja. En hij op een gegeven moment toch verkocht. En toen ben je weer, net als vroeger, in de schuur bij uw vader, naar de cousine. Ja, nou, het kwam zo. Ik heb jaren, maar dat is ook weer een nadeel en een voordeel. Ik heb jaren bestuurlijke functies gehad. Ook in het, was toen NVOB. Dat is nu Bouw in Nederland, of Bouwnet, weet ik het. En daar was ik voorzitter van. Afdeling Raalte hier. Ik zat in samenwerkingsverband Raalte, Deventer, Zutphen. Dus ik had een heel batterij aannemers in de omgeving waar ik regelmatig in overleg zat. En in 1996 volgens mij begon de regering met het bouwbesluit op woning te maken. Dat houdt in dat de politiekeur zou komen en al zulke dingen. Daar kon toen in die tijd de timmerindustrie niet aan voldoen en dat was er gewoon lange leeftijd. Nou, voorzitter daarvan heb ik gezegd, jongens, dat moet niet doen. We moeten zien dat met elkaar een timmerfabriek weer en dat het oplost. Was iedereen voor. Nou, en dan ga je vragen, maar met wie gaan we dat doen? Of wie wil dat doen? Nou, dan valt er dan wat af. En toen waren er nog een stuk of vier en een maand later waren er nog maar twee. En toen er op werkelijkheid aan kwam, dus een investeringsplan gemaakt, en maar dat giet nog een jaar over in, viel iedereen af. Toen ben ik, ik zei jongens, ik ga er toch mee beginnen in de hoop dat ik wel wat, nou ja, goed wil krijgen of dat ik dan wat leren mag. Heb ik bewust op de andere plaats gedaan, waar het bouwbedrijf zat, daar zit nu mijn zoon, maar is bouwmateriaal. En ik ben hier aan de handelsweg gaan zitten met een nieuw gebouw. En zo is het eigenlijk ontstaan, doordat het bouwbesluit aangaf dat je de kozijnen moest leveren onder het politiekeurmerk en al zulke dingen meer. En er zit nog veel meer aan vast, er komen ze eraan vast en dat ding. Ja. Nou, dat heeft gebracht wat nou is. Toen ben je de timmerfabriek Salland Lindeveld. Dat heeft dan, daar heb ik dan een aantal jaren gezamenlijk opgetrokken, een jaar of 6 met het bouwbedrijf. En nou ja, je kunt nooit twee, ik dacht als dat kort bij elkaar zit, dan kun je dat wel besturen, maar en dat lukt niet. Je moet op één plek. Moet je aanwezig zijn. Je kunt ook niet afwezig zijn. En dat gebeurt dan als je twee bedrijven moet doen. Dus heb ik toen besloten om de bouwbedrijf te kopen. Ja. Dat is gebeurd. Ja. En ik ga met de timmerfabriek. Ja. Timmerfabriek bevult zo goed. Ja. Begon al vrij snel te lopen. Ja, daar hadden ook wel wat voeten in de aarde. Ja. We zaten toen in die tijd net met de monden, ik had de machines gekocht in januari, in december al. En die zouden rond de bouwvak geleverd worden. Ik heb er een paar keer een gesprek over gehad met de gemeentebestuur, want hier lag nog niks, lag geen weg, helemaal niks. En ik denk maar, ik begin vast. Nou, te bouwen. Te bouwen. Nou, dat mocht niet. In het land? Ja, in het land. Ja. In het land. En dat mocht niet. Nou, goed. Ben ik even gestopt. Ja, geen vergunning.
Nee, ik had geen vergunning. Maar dat kon ik allemaal nog niet, want ze hadden nog geen weg, ze hadden niks liggen, ik ging er te hard. Ik zeg, maar ik heb mijn machines wel, ik gooi niet anders, anders die machines weer neerzetten, die gooit in de vermogen. Ja, ja, maar ik heb even gestopt, dat was in april, en toen begon, was het nog meer, oh ja, de mondenkloos inbraak. Dus ik kon met die mogen die of het niet recht, mocht wel, of ik met die boer niet treffen. Dus stopt daarmee. En ik zeg, ik weet niet, ik was zelf weg. Ik zeg, maar dan ga je hier met vader. Ja, kan het? Ja, dat kan. Ik zeg, boven. Ja, toen was er nog geen weg en adem, maar een auto zo. Toen zeg ik, ja. Gerard, wat maak je nu dan? Toen zei, dat kun je niet maken. Ik zeg, ja, dat denk ik wel. Ja, zeg maar, je bent een voorbeeld in het dorp. Ik zeg, ja, en juist daarom moet je dat doen. Ja, ik zeg, ik kan ook niet anders, ik doe het ook niet anders. En ja, zeg maar, hoe moet ik daarmee omgaan dan? Ik zeg, nou, dat is heel simpel. Ik zeg, ik doe me een boete. En want ik ben daar optreden en je doet gewoon een boete aan mij. En dan is dat mee afgedaan. Ik zeg, en dan gaan we verder. Iedereen blij. Nou, ja, ik bel je zo terug. Duurt een paar uur band terug. Toen zeggen nou, je krijgt voor morgen een boete en overmorgen heb je vergunning. Maar waar is er nog gebeurd? Ja, ik had vergunning kreeg op het gedeelte waar ik had eerst de timmerfabriek aan de vrouw en toen had ik nog een stuk bij aan de vrouw voor uitbreiding, voor montage. Want je moest degene die op de industrie er in het eerste was, die mocht op de scheiding wonen. En de ander moest er weer 2,5 meter vanaf liggen. Dus ik, met die hal, toen ik dat las, toen heb ik gelijk een hal bij andere vrouw, die zit in de links zit op de scheiding en achterop zit op de scheiding. Nou, en door heeft ze die vergunning vergeven en een ander ding een boete verdaan. Dus ik heb alles wel betaald, maar dat was de oplossing. Ja. Vandoor dat nou, ik heb ook niet het hoogste punt gevierd, maar ik heb de onderste steen boven gevierd. Dus ik heb de onderste steen, die heb ik trapsgewijs bam in het messelwerk gedaan en daar heb ik als hoogste punt gevierd. En dan heb ik iedereen in de buurt nodig. En, ja, dat was wel leuk. Maar goed, ja, ik snap het ook wel. Elvis kon ook geen andere kant op en het was ook wel vervelend. Maar ik denk, ja. Die machines komt eraan. Misschien het wel en dan ga ik, ja, en ik zeg, ik ga er niet, dat doe ik niet. Dat, nou, het is ook allemaal wel opgelost. En later, maak ik nog wel gekskind. Zei ja, jullie vallen onder een andere regie, zeg, jullie doen maar wat. En ja. Is dat ook een beetje des Lemelen Vels, denk je, dat je zegt van nou, wij moeten best wel lusten naar de gemeente en dergelijke, maar je moet wel met ons gelijk oplopen. Nou, weet wat ik van Lemmer van de slechts vinden, dat wie allemaal vindt moet doen en wie wil naar zich zitten. Dus het is ook wel verrekte rat, een gemeentebestuur, om dit altijd te accepteren. Alleen, ik kan me wel voorstellen, hier gebeurt wel wat. En daarom is denk ik ook gemeente Dals hartstikke blij met de herindeling. Dat Lemmer van de Piek kwam. Met een Opleuzen, een Dalsen. Ik heb Johan in de Blauwe Boom Stichting gezet van Dalsen. Dat je kon niet meer organiseren, dan wordt er gevraagd: wat doet de gemeente dan? En er wordt nooit gezegd: jongens, langer recht met elkaar oppakken en wie lacht wat en wie gaat dat doen? Het is altijd de gemeente. Ja, de gemeente doet niet wat. Daar moet je ook niet weg. Iemand. Ja. En dat was. Dat is hier wel een haast. Als je wat met elkaar op touw zet. Dat is ook eens een keer iedereen wordt wat mondiger. Maar als je dat doet, dan zijn dat gewoon doen. Dan is dat geen discussie. Dan kun je zo met lopen en dan is dat klaar. En dan regelen jullie het onderling het liefst. Nee, dan regelen onderling het liefst. En vergunning is nog eens maar bijzaken, dat zien we. En als je wie zegt, dat gaan we doen, dan kunnen ze toch niet aan als vergunning heeft. Ja, dat is zo werkt het. Ja, een beetje de toon aangeven en dan komt de overheid Ja, dan komt de overheid achteraan. Ja, als
zeg maar. Zit een beetje in het Lemelenveldse bloed ook, hè? Nou ja, ja, je pioniers, hè? Pioniers, en ja, dat is eigenlijk niks mis. Want nee. Kijk, toen je ging, als er nog geen gemeente, ja, je hebt wel niet een gemeente, maar je hebt nu een heleboel ambtenaren. Waar de noorden komen, maar weten niet van. Ze zijn in dienst van ons. Ja. En niet net aan zomer. Dus het is eigenlijk heel simpel, maar het wordt steeds vaker andersom gedreven. Dan zeg je, ja, dat mag je niet en dat mag je niet, dat mag je niet. Dat moet, ja, dat vind ik wel leuk. Ja, net als dat de grond van ons was voor jullie, de muziek. Ja, ja, en dus soms, ja, het, ja, ja. Dus, ja, nou, ja dan kom, later komt Van Lenten het beste hier bij mogelijk. Wie denkt anders dat het van ons is, maar het is van ons. Ja. Maar met Limbleveldes het slechtste, als je wilt in zin zitten, wat bedoel je daarmee? Nou, Limbevanders ben zo druk dat hij bestuurlijk niet aan zijn wil zitten. En dat vind ik wel slecht. Dat, niet dat ik graag in het gemeentebestuur of in een raad wil zitten. Helemaal niet. Ik heb er ook nog iets voor uit. Maar dat is wel, vind ik wel een probleem. Ik vind dat door wat, en nu is het wel iets anders, maar er moeten meer ondernemers in zitten. Dat slagvaardige missie ook in het. Ook weer steek dingen doen, maar dat wist je ook in het gemeentebestuur. Bijvoorbeeld is er rechts die wat daar nu werd bedacht dat in feite over 8 jaar het waterschap maar beslissen wordt. En dan ben je hun van de politieke dingen af. Dus waterschap die dan over 8 jaar beslissen dat die weg moet verlegd worden en een nieuwe weg. Nou, daar is toch gelukt. En tot die mag die ik boven niet staan. Ja. Ja. En als iets voor zijn gaan, wat zal er dan gebeuren? Dan was ik eerder met waterschappen in contact getreden. En dan zei jongens, die gaat die weg gewoon maken. En worden dan kunnen, dan maakt dat niet uit. Maar waarom geen weg maken en de oude boom blijven bestaan? Waarom is dat iets wat er ooit komt? Dat had prima een B-weg kunnen zijn voor de agrarische sector en de fietspad. En dan had je een nieuwe weg, had je onderlangs voor leggen en was klaar geweest. Daar had al eerder met mensen. Zolang is dat de discussie. En dan ga je een nieuw fietspad bouwen op die diek maken, omdat er een diepverhoging gekomen is. En dan ga je dan waterschap betalen. En voor hem dan niet in zijn eigen waterschap, je hoeft er niet te betalen. Je maakt die diek maar. Maar je gaat gewoon fietspad op de rechtse studenten maken. En jullie hebben betaald aan de weg. En dat was er allemaal rest. Jan liever een nieuwe weg had langs het spoor en dan. Nou ja, in ieder geval een oplossing. Niet vooruitschuwen en maar wachten tot. Want en dat is, en daar kan ik niet zo goed in, dat is de kunst van de politiek om een begroting te maken. Ze zeggen, oh, dit gaat zoveel kost, maar smeer een minuut of 2 of 3 jaar. En dan valt allemaal nog wel mee. Is dat niet wat die alle baas van hoe dan ook een beetje deed? Is ja, natuurlijk. Die probeert het ook. Het is niet. Ja. Niet echt wat hoe. Nee. Hij belang bij jezelf. Nee, hij belang bij jezelf of ik wil wat. Maar wat wel, je hebt er wel een voorbeeld in, want die ben, je hebt inderdaad, als Limbevelde ben je de rechters die overgegaan en die ben in Dalsen promotie gaan zitten. Blauwe bogendagen. Ja. En dan zie je inderdaad in dat soort organisaties. Ja. Over het algemeen geen Limbevelders. Nee, maar ik had wel ook in Dalsen belang bij dat een aantal mensen me kennen. En op welke manier, dat maakt dat niet uit. En nou, toen in de tijd zat de oprichter, die dacht, toen heette nog iets anders. Jan Echt zat als wethouder erin. Ja, nou, maar dat had ook in die tijd te maken met toen Smit nog Dirkt. De burgemeester was daar hem in die tijd van 78, 82, weet ik niet meer precies. Toen was er ook een beetje een krapte in de markt en toen begon men allemaal met die Younes te zetten en dat bedrijf erin kon, hè? Een bedrijf Younes en dat soort. Nou, dat weet ik nog best, dat in die tijd ook in die blauwe bomen zat, maar ook dat Smit toen nog burgemeester was en hij zei, ja, maar wij hebben een bedrijf in Dronten en die gaat de dingen mogen. Ik zei, hoe kan het dan in Dronten, een bedrijf in Dronten
Ik zeg, wie heeft hier met 3MZ kunnen bouwen? Ja, maar die steekt er goud in. Ik zeg, ja. Ik zeg, maar wat jullie doen, is een vierkant blok maken en dan zet je weg ermee en dan zeg je, hier heb je van alle kanten kunnen bieden. Ik zeg, dat is nogal wat, hè. En zodoende ben ik ook in contact gekomen. Ja, dan ga ik net niet terug. In die tijd dat ik bouwbedrijf had, ik zeg, jongen, maar die kan ik ook zetten. En toen heb ik nog zo door. Je hebt ook wel een beetje zakelijk bekeken, dat soort contacten met dat. Ja, tuurlijk. Ja. En laat ze maar betaald zien met de weg op 10 jaar lang. En ik heb wel een aflossing over dan. Maar goed, ik zie weer met de gemoede komen. En ik heb daar ook bedrijven en dingen in gehad. En daar ben ik schudden uit voorgekomen. Die heeft er de eerste uur bloemist wissel heeft erin gezeten. Elektrisol, die ook hier ook in de studie in boven. Dus er zijn allemaal jongens in de bedrijvencentrum komen, die het eerst een paar jaar huurde, die worden klein en dan gaan ze zelf bouwen. Nou, en dat is precies wat ik wil, want... Broedplaats. Een broedplaats, hè? Ja, en ik weet precies wanneer ze gaan bouwen, want ze vragen meer ruimte, ze zeggen, die heb ik niet. Ze zeggen, maar dan gaan we dan bouwen voor jullie. Dus dat werkt natuurlijk wel bij. Ja, zo, ja. Maar in het verenigingsleven in Leeuwenveld ben je toch wel het meest actief geweest, hè? Met, je bent... Ja, ik ben 20 jaar... nog een dikke 20 jaar geloof ik, een voorzitter was van de muziekvereniging. Polyhemia. Polyhemia, ja. Kwam dat omdat je zelf muziek ook speelde? Nee, helemaal niet. Maar ze hebben altijd zelf naar een onafhankelijke voorzitter, want die kan dan een beslissing nemen waar de muzikant niet past. Dus zoals? Ja, ik ben er toen bijgekomen, even van begin af, en dan zei ja, we draaien hartstikke goed. We hebben weer winst gehad van het jaar, 200 gulden. Ik zeg, en waar heb je uw uniformfonds dan? Nee, die anders niet. Ik zeg, waar heb je uw instrumentenfonds? Nee, die hebben ook niet. Ik zeg, maar dan draai je dan niet goed, of wat? Ik zeg, maar elk jaar dat je aan zo'n instrument zit te blazen, en van waardevermindering van veel meer. Zeg, dat kan dat niet. Zo ben je deurdenkend en zeg je, dat moet je allemaal anders doen. En zo ben je ook aan de club gekomen, zo ben je eigenlijk aan alles gekomen. En de manier waarop mensen hebben gaan met, en dan niet elke keer vrouwen bieden ondernemers, maar dat willen we graag hebben en dat willen we graag zelf. En de nummers ook hebben, hoe wij dan samen anders doen en zelf doen? Nou, we hebben gewoon gezegd, joh, we gaan een aantal potjes maken. Ja. Ja, zeg maar, hoe komen we aan geld? Ik zeg nou, we hadden toen in de tijd 45 mensen in de muziekvereniging zitten. Dat is in de Cosmo een keer naar 122. En wat deden we? Een aantal muzikanten, die leden we een les geven. Op van kinderen van de scholen en die waren lid voor 1 euro. Maar leden die brachten gemiddeld 17, 18, ja, ik vraag euro's met guns, 17, 18 gulden op. Dus elk kind dat je meer kreeg in het moment, hadden we 16 gulden winst. Ook subsidie van de gemeente of zo? Ja, ja. De muziekvereniging waren in stand gehouden, de subsidie of subsidies maar. Ja, en dat ligt aan hoe groot dat dan. Nou, en wie aan de grootste, en Johan had de grootste muziekvereniging in de hele regio. Maar en dat hebben we iedereen een lid maken. Ze moesten een lid mee, moesten aantonen. Nou, dan wonen ze van een euro. En een euro kregen ze een lesje. Ach, goed, ik ben helemaal niet euro's bij. Ja. En zo. Je bent een beetje bedrijfsmatig meer aan de pak, zeg maar, die vereniging. Ja, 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 ja. Maar ook wat individueel. In die farmfonds. Er was een fonds en zei, jongen, we hebben zoveel instrumenten. We willen allemaal een nieuw instrument. Een toeter die kost, zeg maar, 1200 gulden. En Jan was groter. En dat leer, elk instrument leerde we sponsoren door een bedrijf. En dat zat vast aan het instrument. Dus we hebben gezegd, we gaan een aantal nieuw kopen en we willen met 10 jaar helemaal nieuw. Dus als een instrument, ik noem maar even gemakshalve, 1500 gulden kost, dan deden we dat in 10 jaar. En betaalden ze elk jaar, dan waren ze sponsor van dat instrument, ja. 150 gulden in het jaar. Het bedrijf, de sponsor. Ja,
Dus we gaan in 10 jaar tijd een nieuw instrument, splinter nieuw, gesponsord en we gaan hem weer nodig. Ik zeg, hij noemt ons waarom, dat is een uniform fonds weer. En dat hebben we gehad ik weer. En zodoende kun je een heel andere structuur van dingen. En dat geeft allemaal van de makkelijkheid. Ja. Terwijl hij nooit zelf blazen hebt, nee. Wel mooi in mega. Nee, maar een beslissing van. Ik kan me nog herinneren dat toen de instrumenten aangewend, dat iedereen wel dat alle instrumenten waren. Ik zei, nee, dat kan niet. Ik zei, dat moet verkopen. Dus ik zeg, dan doe het met inschrijving. Ik zeg, maar iedereen kan dan wel zijn eigen instrument kopen. Ja. Ik zeg, en dat doen we eerst bij de mensen die in de vereniging zitten. Ja, daar was ik de ene van. Maar goed, zie daar allemaal dat ze verfustig gewoon dan een instrument kon kopen. Ja, daar heb ik toen een klein beetje, misschien ook niet eerlijk, maar een stukje bij een stuk. En ik heb het verdubbeld, ik heb gewoon het bedrag verdubbeld. En dat in het pad van de verenigingen dan. En ik bleef met een 20-tal instrumenten zitten. En die heb ik later weer verkocht. Oh. Ik heb er nog een paar. Af en toe zet ik een bloemstuk over en dan geef ik iemand dat weer. Maar dat maakt niet meer niks uit. Dat geeft me niet meer. Dat ze dat verweinig heeft, dat geeft niet meer. De vereniging moet. Ja, maar dan ga je ook direct weer wat centen in die sponsorpot zitten. Dus ja, zo. En dan kun je als muzikant onderling niet doen. Lastig. Maar een voorzitter die kan wat makkelijker. En ook, daar was dus een keer gedonderd met marionettes en dat school. Nou, dan kun je veel makkelijker een voorzitter de deur pakken en zeggen, zo doelt het is afgelopen. En natuurbad, waar heb je er wel mee gaan? Natuurbad, maar ik heb denk, ja, het Heidepark. Ja, maar goed, dat is iets algemeens. Ik wil wel wat doen voor de gemeenschap. En ik zei, nou, joh, als ik helpen kan, dan help ik. Ik heb wel wat handelen, learnings en spul. En als ze straks nog een keer wat is niet, maar dan kun je zo van mijn kring. Ik vind het een dorpsbelang, dan moet je gewoon bij. En is dat wat aans? Komt je wat er nog een heel stuk op bericht met het geval niet van toneelvereniging nu ook op die zwembad. Maar goed, ik vind dat. Ik heb er vroeger gezwemd en toen in die tijd was hartstikke druk. Dat is weggeëpt door een of andere manier. Maar ik kan me nog herinneren, en dat was in de tijd van Keuvenhal. En dan praat ik over 50 jaar geleden, dikke 50 jaar geleden, dat het gebouw wat er nu nog steeds, dat heb ik toen samen met een paar meer gezet door. En toen ging hij nog alle zijn met de handzaam. Dus de last, de verbinding, allemaal met de handzaam. Dat was gewoon een paar maanden om dat ding te zetten. En daar redde je aan en dan kom je nu met een nieuwe plan. En dan zeg je, ja, daar heb ik dan 50 jaar geleden, heb ik daar ook aan de werk en dan moet eraf. Dat is nog pienokers maar. Nou, pienokers maar. Ik denk nou, als alle gebouwen 50 jaar staan, in die staat, en dan denk je, jongens, dan mag er ook een keer wat nieuws komen. Hè? Ja. En, maar goed, daar is ook een sponsorcommissie van nodig. En we hebben geld bij elkaar gekregen om dat te verwezen. En een gebouw moet nog wat komen. Maar daar ben je toch niet helemaal gezien in komen dit jaar. En ik ben er nog druk mee bezig. Nou, dat kun je op de rij. En je hoeft er dan, ja, zelf niet zoveel aan te doen. Maar als je dan bij die aanstuurt zijn en dat geeft goed, dan ben je er ook niet meer de muntje in de stad. Deze aflevering van Praten met Dalsen is mede mogelijk gemaakt door Koop Supermarkt Nebbelenbroek, de Lemmelenveld, eigen supermarkt, slagerij, slijterij en streekproductenwinkel. En dat geeft goed, dan ben je er ook niet meer de muntje, dan is het klaar. Dat is, Wat was er eigenlijk met die beurscommissie en die boot aan de hand? Ja, dat is een van de. We hadden een beurs, daar hadden we al die feestrein en toen vonden we dat we hier ook industrietrein hadden. Maar vanaf kanaal hadden we bedacht dat we op een of andere manier, ik weet niet, maar we hadden ook allemaal van die ongelukkige klomp, maar er moest ook klomp gebeuren. En er moest een boot uit kanaal trekken worden en dat zodanig zijn dat de openingshandeling is. Ja. Ja.
Dat moesten jullie doen. Dat moesten we, ja, dat moesten we doen met Parma. Maar niet in de gaten naar die weg aflucht. En nou, die boorden op vuur en dat ging eerst mooi. Oh, de boot lag niet in het kanaal, maar... Nee, die lag op de ambasweg, maar die loopt zo danig af. Die boot ging ons op de loop. en Vian, ja, geen goed slaan. Vian, allemaal klompen, maar dat vinden we dan wat haast. En zei, nou, dat vinden we dan allemaal klompen. Dat was de opening de week waar we met Tisken waren afgeleid. En die sprak toen alles aan elkaar, die beurs en de school. Ja, dat ben ik. Maar het is wel goed gekomen met die boot. Het is wel goed gekomen. Niet we hebben daar tot stilstand gezien, maar wel de neer- en verbieden ingang. Want hij scheurt gewoon deur. Dus ja, nou, dat zijn dingen. Ja, dat oude filmboek. Tegenwoordig moet je wel vergunning hebben. Ja, maar wie had naast geen vergunning? Om te voorkomen dat er iets gebeurt. Ja, maar wie had naast geen vergunning? Dat was ook niet nodig. Nee. Ja, dat was wel mooi. Maar ondanks dat je niet zo vaak een vergunning vroeg, misschien heeft de gemeente toch ook nog een keertje. Je mag ook nog een keer gemeente dus komen namens de koningin. Ja, ik heb of op verzoek van de koningin. Ja, ik heb een zwaldie drink. Ja. Dat vind ik op zich wel mooi. Ja. Dat is een teken dat je niet strafblad hebt. Maar verder, ik vind altijd zo'n zwaldie is niet de ere van mij, maar de ere die mensen die mij allemaal naloopt. Die heb ik werken dan, ik niet. Ik bedenk het dan helemaal. En dan kun je zeggen, ja, af en toe doe je wat. Maar dat ligt in hoe moet je dat Henk vroeger deed, dat talent. Maar als dat in uw vermogen ligt, kun je dat zo bij doen. Hè? Dus een clubgebouw dat tot stand komt, dus hoe de muziekvereniging in de kelder komen is, een Henk gebouw. Nou, dat zijn allemaal dingen. Dat komt op uw weg en dat zit in uw werk en dat doe je er zo bij. En ja. Het kost toch wel heel veel tijd. Je kunt ook de verkiezingen. Ja, maar op goed. De bank doen, ja, maar ik ben nu zo'n 60 en ik doe nog allemaal van zulke gekke dingen. Dus waarom? Tijd is zo beperkt. Hoe meer je metmaakt, des te beter leef je. Ik ben nu voorzitter van de vrienden van de stichting van de Brugsteden. We hebben afgelopen week weer een actie gehad, dat wat vrienden bijkreeg. En nou, dat is wonder, goed verlopen. Dus u kunt waarschijnlijk voor die Brugsteden, voor die mensen, nog weer een soort tovertong, moet nogal beslist worden, maar dat giet wel deur, met de kom. Nou, ik denk als 7000 euro kan betaald worden. En doen met de gemeenschap allemaal. We straks 6. Ik denk dat ongeveer 650 vrienden van de Brugsteden komen. Die is gemiddeld 10 euro betalen. De minst is 10 euro. Dus er komt 6500 per jaar binnen. En daar kun je zulke dingen van doen. En zeg jongen, het is een mensen die dementie hebben, die fleurt ervan op. En nou, we hebben een mobiele kerel bij de hel. Nou, we werken mee aan de kerstmarkt. We werken meer aan de Verwenda daar vooral. Ja, dat vind ik leuk. En dan doe je toch een stuk goed willen op in dingen. Maar ik doe het niet. Nee. Ik bedenk het. Oh. En de rest huppelt erachteraan. En die verdienen uit die spel, denk ik niet. Ja. Dat is. Ondernemersvereniging Leeuwenveld, daar ben je ook Johan in actieve West. Ja. Nou ja, af en toe nog wel als er een bicommissie is en yes. School, maar kijk, de ondernemerschap is wel wat veranderd in dat wil zeggen dat er wat jongeren veel meer inpitters bekrijgt. Dus ja, ik denk dat ik daar niet meer in pas. Of wel in een soort commissie dat je dan begeleiden kunt, maar niet als een bestuur. Maar goed, dat ben je ook niet wil. Maar je hebt de Johan in bestuur zitten. Ja, onder meer in de tijd heb... van dat je een groot actieplan na 2000 aan. Ja. Je vergeet het nog, maar hij wat doet, dan kunnen we een keer wat vergeten. Ja. Ja. Dat is een groot initiatief voor jullie ook een beetje richting de gemeente, dacht ik. Ja. Een soort hefboom. Ja, maar goed, zodoende kwam hij er ook elke keer met de gemeente. Ik
waren de kinderen aan huis en dat prut wat makkelijker. Hè? Het is gewoon ik en hier en niet meer. En dan kun je ook zeggen, ja, dat heurt ons. En, maar ja, ja, maar dat was hetzelfde dat we in de boot ziet nog, zeg maar, de Nijl overnam. Ik zat in Sugarbeet, dat is een projectontwikkeling, waar we dan toen door de winkels de boot hebt en cultuurhuis, de kerken en die woningstaten. Nou ja, goed, en dat waren de glorietieten van ons, ja. Van Bovendrift en nou, die nek verkocht. Dus ja. En ik woon er nog en hartstikke mooi. Dus, je woont nog bij Bovendrift? Ik woon nu op de haven, aan het eind van waar de Nijlen zitten. Terrein van de Sugarbeet, zeg maar. Ja, Arjan is mijn buurman. Dat kwam ook een beetje raar, want ik had er helemaal niet willen zitten. Maar we spraken elkaar nog eens door Hartheek Café en toen zei hij, maar zie je wel, van de boom? Dan ga ik er ook bouwen. Dat is leuk. Ik zeg, maar waarom ga je daar niet bouwen? En ik niet. Ik zo kan dat ook wel niet. Nee, dan ben ik vind het wel. Ja, als je dat doet, doe je dat ook. Dus zo is het gebeurd. Die zijn er nogal de wijde in de boom. Ja. En ja, het is gewoon een gezellige buurt. We vinden van een woningstaat waar. Daar ben ik een aantal ouderen. En dan ben ik een heel miljoen. Inmiddels. In die 10 jaar gewoond, ben er 24 kinderen geboren, allemaal prima, maar goed. En we hebben met de Owen van den Berg en Jansen, de volgende, als het kan, elke zondag, we nu met thee drinken, komen we weer elkaar. Ja, thee en nog, misschien nog een klein glaasje nog. Ja, de thee drinken we niet meer, maar goed, ja, en dat is gezellig. Je kunt de nieuwsheden aan elkaar vertellen, en dat kan je een keer niet. Nou, dat gebeurt niet. Maar goed, dit is, ja. Geet goed met Lemelenveld als gemeenschap op dit moment? Dat denk ik wel. Het kan altijd beter natuurlijk. Ben je nog grote wensen? Ja, ja. Ik vind dat, ik heb in 2018 dit gebouwd, die showroom, met de gezichten eigenlijk op de kant aan, waar de weg zal komen. Nou, dat gebeurt nu volgend jaar. Dat is 8 jaar later. Dat bedoel ik altijd met politiek. Het wordt uitgesteld en ja, dat is de kunst. Maar dan kun je zeggen, jongens, als iets, dan kan dat 10 miljoen kosten. Maar als je in de 8 jaar uitstelt, dan is het niet zoveel meer per jaar. Hè? En zo ben de dingen, ja, natuurlijk. Op het moment is natuurlijk de vraag niet zo enorm. Maar we hebben met elkaar toch wel een taak dat groeiende blijft. En dat, zoals ook op Kroonplein, het winkelbestand. Weer een beetje opwerp wordt, hoor straks die bestraling en dan moet we met elkaar achter nieuwe ondernemers gaan die daar een winkelpandje wil hebben. Is er wel ideeën voor hem door iets voor? Oh, ik had er wel ideeën voor, maar dat moest gebeuren dan nee, ik wacht er nog even met, laat ze maar eens weten, maar ik heb gezegd, binnen 2 jaar, na het realiseren van Kroonplein, is met de winkels allemaal weer op. Dat geloof ik stelling, dat kan niet anders. Het explodeert weer en er zijn zoveel dingen als ik zie in andere plaatsen waar kleine dingen overzet worden. Nou past het mij ook wat beste, een maatje meer. Maar als er een winkel van zal mee, dan ga je niet op internet kijken en op internet kopen van een grote blouse of een grote jurk of wat ook. Maar die kopen ze in dat soort winkels. En daar is echt een boodschap aan mee te verdienen. Kijk, en dan ben je aan denk ik dan. Beetje bijzondere winkels. Ja. Ik ga elke zaterdag, of ik met Sien ben, of vakantie heb, aanspraak elke zaterdag, begin ik van bij de slager. Dan zet ik de bunnen naar buiten toe en we drinken koffie door. Je werkt ook bij de slager? Ja, nee, dat doe ik zo bij. Dat vind ik leuk. Even praten, even een rasje met Rudy, even een fietsen in de winkel staan, naar buiten toe, de bunnen naar buiten toe en dan ga ik even koffie drinken. Nou, en dan koop ik mijn vlees. En dan zat ik bij Antoine, voor mijn groenten door. En bij de bakker voor mijn brood. En dan hou ik nu aan. Dan is het 9:15 en dan heb ik mijn broodje. En dat is mijn vaste ritueel. Dat doe ik. Ik doe een rechtopwerp. Die bent er vroeg. En dan moet je ook zo'n reden aan doen. Dat is mooi.
de broodje heet, om even een bruggetje te slaan. Ja. Een bruggetje en een broodje. Die, dat doe je vast niet alleen, hè? Want hoe zijn wij? En hoe is dat eruit, Ruud? Ja, ik heb drie kinderen. Of ik had drie kinderen. Ik heb 8 kleinkinderen. Nou ja, we hebben de pech dat onze dochter, die heeft 3 jaar geleden kanker gekregen. Dus die is 16 september, is er nog 3 jaar geleden dat er niet meer is. Hmm. Nou, dat is hard. Dat is, ja, dat hoort niet. Dat doen kinderen wel. Maar goed, daarentegen hebben we wel, ik heb een zoon en een dochter. Nou, dat giet me raken. En 8 kleinkinderen. Met een vrouw. Ja. Hoe heet ze? Berta is de mevrouw en mijn kleinste is nog 5 jaar en dat was dan wel leuk om misschien om te vertellen. Ik ging de vorige maand naar Valencia toe en ik denk dat we echt moeten computer kiezen. We komen nog een redelijk goed woonhuis, maar we hebben geneigd en dat ik niet kantoor eigenlijk ben niet. Ja, voor verenigingsleven en daar staan al die mappen waar die hier niet meer staan. Ja. En een computer, en ik was op de computer binnen, dan kom ik mee en daar ben ik. Oh, wat ben je aan het doen? Ik zei, ja, ik zit achter de computer. Ja, dat kan ik ook nog wel. Oh ja, nou ja, dat kun je zien. En ik zeg, maar wat ga je doen dan? Ik zeg, ik ben op zoek waar we volgende week heen gaan naar Valencia. Dat wil ik opzoeken en kijken wat er allemaal te doen is. Denk je dat jij dat kunt vinden? 5 jaar, hè? Wat mooier woord. Ja, denk je dat jij dat kunt vinden? Is het wel een vertrouwen mee? Nee. Ik zeg maar, dat denk ik wel. Denk ik. Ja, dat is een goed ding. Hij wil een vraag helpen misschien. Ja, maar... Ja, ik heb hier een belkussen voor zo. Ja. Ik vind die kinderen van tegenwoordig. Ik weet wel wat. Er was een zebel achter de computer, maar... Ja. Maar dat is wel leuk. Denk je dat jij dat kunt vinden? Ja, denk ik. Ja. Maar Betta ken je al heel lang. Ja, Betta die ken ik. Hoe lang ben je trouwens? Ik heb denk 43. Ja. Ja. 43, hoor. Ja. Ja. Waar heb je weer ontmoet? In. Waar heb je ontmoet? Of is het heel privé? Nee, ik heb niks privé. Ik denk dat het was in ieder geval een om, dat ben ik wel. En wie kent je nou? Ik ken haar dat ik eens een keer met haar zuster Rude Hong was. En toen kwam op zij. Nou ja. Wat tweede keus? Ja, tweede keus, dat weet ik niet, maar later kom ik tot één. Ja, ik denk een keer met om mijn business of. Ik heb 5 jaar verkering gehad en toen aan een huizenboot. Ja. En ja, toen ze net toe hadden we met een novemberstart, kwam de man van de banken, van de verzekering. En dan weet ik nog wel, dat is de kosten mee. Bouwkosten, inclusief grond, 43.000 gulden. En toen zeggen ze, maar hij zegt verlengen gewoon. En toen zeggen ze, je moet gewoon verkopen voor 124 is en je verkopen niet waar. Ze hebben je gewoon trouwen en dat ging niet door. Ik heb hem, even denken, 8 jaar later, voor 244.000 verkocht. Zo liep dat op in die jongen. Ja. En maar goed, dus ik wou hem toen niet verkopen, want wie aan de bijen aan het werk, steen naar boom in gooien, opvang, zelf schulden, zelf de trap, ik zelf maken en dan moest je iemand met een glas, en dat was een herol, met glas afschrijven, met een mooie vlakkering. Ja, daar zat zoveel arbeid in en ja, ook plezier, en doe je een jaar af, maar dat je moet kloppen. Nou ja, dan ga je dat niet meer verkopen. Maar dat doen zielen. Ja. Maar je is 18 over nodig, dan kun je er wel een keer weer afzetten. Ja, maar goed, maar dan was toen, was, na 8 jaar, was in 1980, was dat hier ook in de stripteam moest zijn, dus al moest mee, maar daar was graag met een woning. Bij de zaak kwam mee, een ander ideaal. Ja. En
En Bert daar ook in de zaken werkte? Bert heeft altijd in de zaken gewoond en hij heeft gewoon het gezin er dan. En wat kleine dingen in de zaken, maar ik heb hem hier helemaal buiten laten, behalve dat de was op me aan en was me, maar dat is ook wel genoeg. Ook ben je bewust. In een zaak zit altijd zorg en die kun je wel met elkaar bespreken, maar je moet een ander geen deelgenoot van laten worden. Dan hou je het niet vol. Je wilt zakelijk en privé een beetje. Ja, ik vind zaken, daar handel ik zaken af en dat past niet altijd bij privé. Ben je wel een man om sowieso samen met iemand een bedrijf te hebben? Of doe je het toch uiteindelijk liever? Ik zou best met iemand een bedrijf kunnen hebben. Alleen ik denk dat de persoon die naast me zit, moeilijker heb als ik. Ik ben nog iemand aan het doen en ik hou niet van lange zeur. Als ik denk dat dit goed is, dan gaat het nu gebeuren. Dan hoef ik geen 2 uur over te denken en doe dat. En zei, ja, ik mag er helemaal over denken, dan kom ik mannen bij weer. Nee, dan hoef je helemaal niet te doen, en dan doe ik het niet meer. Toch die explosiviteit, zou je dan bedoelt. Ja. En dan nog in mee. Maar dat is dan niet erg. Dat wil je ook niet. We gaan zo eens even een eindje rondje maken, want we hebben het al over de timmerfabriek gehad, en over het bouwbedrijf en over materieel, maar we zitten nu in uw jongste bedrijf, althans, hoe lang is dit? De showroom staat nu van 2008 af, dus is 7 jaar. 7 jaar, ja. Ja. Je hebt hier een prachtige showroom. Ja. Gerard, we kunnen nog heel lang praten. Je hebt hier mooi die showroom laten zien. Het is hier fantastisch. Je bent een prachtig bedrijf. Ik wil voordat we afscheid van nemen nog even met een vraag. Als jij nou een van deze pluimen, u zal belangrijk, niet aan een directe naasten, maar aan wie zou je die dan willen geven? Dan zal ik het aan Jo Tielenberg geven. Die heeft... Jo Tielenberg. Ja, die heeft, daar heb ik zaken veel aan gehad, maar ook het dorp Leeuwenfout heeft een heel beeld aan hem te danken. Dat was de stichter van Tielwegen Transport? De stichter van Tielwegen Transport, ja. Ik heb er met in een commissie gezeten, Zuckerbiets. Een hele explosieve man. Maar ook een man met een... het lijkt dat hij een verschrikkelijk harde man is, maar dat is hij helemaal niet. En hij heeft een heel goed van hem wat gedaan. Ja. Sporthal. Hele belangrijke. Ja. Waar mensen geen weer van hebben. Dat is gewoon kunst. Ja. Echt een man, hoe hard zie ik. Ja. Nou, mooi, hij leeft ook nog. En Tielbeke was toevallig, ik zag in de krant van 45 jaar geleden vandaag precies, dat Tielbeke ging verhuizen van de Nijverheidsstraat. Ja. Naar het fabriek. Ja. Ja. Dus in die zin is het ook wel een mooi rondje. Ja. We zijn bij jou ook aan de knoppenbiek. Ja. En we zitten hier nu in de fabriek. Ja. En dus de pluim die past helemaal bij diezelfde beweging. Ja. Geweldig. Nogmaals, zeer bedankt, Gerard. En heel veel succes hier met deze prachtige bedrijf. Ja.